belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Curaçaose parlement kan toch nog werkreizen maken. Eerder dit jaar werd bekend dat het reisbudget op was en dat er geen reizen meer konden worden gemaakt. Deze week werd tijdens een vergadering van het parlement duidelijk dat er toch nog geld op de lopende rekening is gevonden. Daardoor kunnen de komende weken reizen worden gemaakt naar onder meer Sint-Eustatius, Panama, Eurolat en een vergadering van Parlatino. Statenvoorzitter Charity America Francisca legt uit dat het geld op de lopende rekening kan worden gebruikt als het parlement daar zelf voor kiest. Het gemeenschappelijk Hof van Justitie heeft gisteren hoge straffen opgelegd aan 3 mannen. Volgens de rechter vormen ze samen een hecht team van meedogenloze moordenaars. De straffen zijn opgelegd voor een reeks moorden en pogingen tot moord die tussen 2018 en 2020 zijn gepleegd op Sint Maarten. Chavil Perez kreeg een levenslange gevangenisstraf opgelegd. Het Hof vindt het belangrijk dat de samenleving blijvend tegen hem beschermd wordt. Roshon Ramsahai heeft een gevangenisstraf van 30 jaar opgelegd gekregen en Akebe Williams heeft 19 jaar en 10 maanden gekregen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Hevige regenval heeft tot grote overlast geleid gisteren op Curaçao. Verschillende wegen liepen onder en auto's liepen vast. De meteorologische dienst heeft aangegeven dat ook voor vandaag en morgen er weer veel regen kan vallen. Ook kan het hard waaien en kan er donder en bliksem worden gezien. De meteo raadt aan om huisdieren naar een veilige plek te brengen als het eenmaal losgaat en wegen te vermijden met grote plassen water. De hevige regenval heeft tot veel problemen geleid op Curaçao. Extra schrijft vandaag over de situatie van Pro-Alpha in de wijk Vichy. Volgens directeur Jenny Frey zijn delen van het dak weggewaaid, zijn delen van het plafond in de lokalen naar beneden gevallen, heeft het geregend binnen en zijn de lokalen daardoor niet meer te gebruiken. 200 mensen kunnen nu geen cursus volgen. Jenny Frey doet een oproep om te zorgen dat in ieder geval die mensen zo snel mogelijk ergens hun lessen kunnen volgen en ook natuurlijk dat er wordt geholpen met het weer opknappen van het gebouw. Het Curaçao Medical Center heeft officieel gereageerd op uitlatingen van minister van Financiën Javier Silvania. Die had op Facebook gezegd dat de keuken van het CMC niet echt kookt, maar dat ze pre-cooked maaltijden inkoopt van Daily Nova. Volgens de directeur van het ziekenhuis, Gilbert Martina, is dat niet waar en worden er geen voorgekookte maaltijden gekocht. Alle ingekochte producten worden zelf gesneden en bereid door de koks van het ziekenhuis, aldus Martina. De bevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland, Carson Manuel, sprak gisteren tijdens een ronde tafelconferentie van de commissie Koninkrijksrelaties van het Nederlandse parlement. Volgens Manuel heeft Curaçao al veel ervaring met het gebruik van duurzame energie en zouden ze Nederland kunnen helpen bij de verdere ontwikkeling daarvan. Hij noemde onder meer het gebruik van elektronische bussen en elektronische sleepboten. Verder gaf hij aan dat Curaçao het plan heeft om waterstof te exporteren naar het Caribisch gebied en wellicht ook naar Nederland. Veel mensen keken gisteren vreemd op in Punda toen ze een demonstratie zagen in Fort Amsterdam. Het was echter een oefening. Leden van het vrijwillige korps Curaçao, de politie en het riot team konden oefenen met een manifestatie op het Fortplein. Het doel was om mensen op een correcte manier daar vandaan te krijgen. Volgens de politiewoordvoerder is de oefening goed verlopen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.